أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ik zal enkele details noemen met betrekking tot de expedities die in de vorige preken werden genoemd met betrekking tot Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Om een idee te krijgen van de ernstige omstandigheden in die tijd. Zoals gezegd, werden er in totaal 11 expedities uitgezonden. De details van de eerste expeditie die werd gestuurd om de afvalligen en de valse profeten zoals Tulaha bin Khuwailid, Malik bin Nuwaira, Sajah bin Harith en Musalma Kazab te vernietigen, zijn als volgt. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu overhandigde een vlag aan Hazrat Khalid bin Walid en droeg hem op om Tulaha bin Khuwailid te confronteren. Daarna zou hij richting Bota moeten gaan. En als Malik bin Nuwaira erop stond om te vechten, dan zou hij met hem moeten vechten. Bota is de naam van een bron in het gebied van de Banu Asad. En dit incident vond daar plaats. In een andere vertelling wordt vermeld dat Hazrat Abu Bakr Hazrat Thabit bin Qais aanstelde als de leider van de Ansar en hem vervolgens onder de leiding van Hazrat Khalid bin Walid plaatste. Hazrat Khalid kreeg de opdracht om Tulaha en Uwaina bin Hisn te confronteren, die hun kampen hadden opgezet bij Buzakha, een bron die behoorde tot de Banu Asad. Toen Hazrat Abu Bakr de vlag overhandigde aan Hazrat Khalid bin Walid om tegen de afvalligen te vechten, zei hij: Ik hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeggen dat Khalid bin Walid een uitstekende dienaar van Allah is en hij is een van onze broeders. Hij is een van de zwaarden van Allah, die hij heeft getrokken om te strijden tegen de ongelovigen en de hypocrieten. Hazrat Abu Bakr zond daarop Hazrat Khalid bin Walid in de richting van Tulaha en Uwaina. Een korte introductie van deze twee tegenstanders is als volgt. Tulaha Asadi was een van de valse profeten, die opdook tegen het einde van het gezegende leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zijn naam was Tulaha bin Khuwailid bin Nawfal bin Nazla Asadi. Tijdens Amul Wufud, dat is het jaar waarin de delegaties kwamen in het 9e jaar na Hijra, meldde hij zich bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, samen met zijn stam Banu Asad. Toen zij Medina bereikten, brachten zij hun groeten over aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En alsof zij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een gunst hadden verleend, zeiden zij: Wij hebben ons voor u gemeld. Wij getuigen dat niemand aanbidding waardig is behalve Allah en dat u zijn dienaar en boodschapper bent. Daarop zei hij tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam:
hoewel u niemand naar ons toe hebt gezonden, zijn wij voldoende voor degenen die achterblijven. Toen zij terugkeerden, viel Tuleha ten prooi aan afvalligheid tot tijdens het leven zelf van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij maakte aanspraak op het profeetschap en maakte van Samira zijn militaire basis. Samira werd genoemd naar een individu uit het volk van Aad en het ligt op een afstand van een dagreis wanneer men van Medina naar Mekka reist. Dit gebied is omgeven door zwarte bergen en dit is de reden waarom deze plaats zo is genoemd. Toch begon het grote publiek hem te volgen toen hij deze bewering deed. Een van de redenen waarom de mensen op een dwaalspoor werden gebracht, was dat hij op een keer met zijn volk op reis was en zij zonder water kwamen te zitten en de mensen buitengewoon dorstig werden. Hij zei tegen zijn volk dat zij op zijn paard Laal een paar kilometer moesten rijden en dat zij daar water zouden vinden. Zij deden wat hij hun opdroeg en vonden water. Als gevolg hiervan vielen de bewoners van de dorpen ten prooi aan dit boosaardige plan. Hij moest van tevoren een plaats met water hebben ontdekt en hen daarheen hebben gestuurd. Zij, die ongeletterd waren, vielen ten prooi aan zijn plan. Niettemin, een van de dingen die hij had verzonnen, was dat hij de sujud van het formele gebed verwijderde. Met andere woorden, het was niet nodig om te knielen tijdens het gebed. Hij geloofde dat hij een openbaring uit de hemel ontving en hij placht zeer ritmische teksten als zijn openbaringen voor te stellen. Het is duidelijk uit historische verwijzingen dat waarzeggers in het tijdperk van onwetendheid ritmische teksten aan de mensen voorlegden om hen te overmeesteren. Tuleha was ook een waarzegger en werd misleid door zijn eigen verbeelding. Hij won aan kracht en sterkte en toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van zijn situatie hoorde, zond hij Zirar bin Azwar Asadi om hem te bestrijden. Dit was echter buiten de macht van Zirar, omdat met het verstrijken van de tijd Tuleha's kracht aanzienlijk was toegenomen, vooral nadat zijn bondgenoten Asad en Ghadfan in hem begonnen te geloven. Ondertussen overleed de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, maar Tuleha's zaak was nog niet geregeld. Toen Hazrat Abu Bakr de rang van Khilafat had gekregen en een leger had voorbereid om de opstandige afvalligen te vernietigen en daarvoor verschillende leiders had aangesteld, stuurde hij het leger richting Tuleha onder leiding van Hazrat Khalid bin Walid. Dit waren niet slechts afvalligen of profeten, integendeel, zij voerden oorlog tegen de moslims en trachtten hen schade te berokkenen. Over wie Oana bin Hissen was, staat geschreven dat Oana het stamhoofd was van de Banu Fazara tijdens de slag der verbondenen. Tijdens deze slag sloten 3 bataljons van de ongelovigen zich aan bij Banu Qurayza, met de bedoeling om een machtige aanval op Medina te lanceren. Oana was de commandant van één van die bataljons. Zelfs na de nederlaag van de ongelovigen in de slag der verbondenen wilde hij Medina opnieuw aanvallen, maar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vertrok uit de stad en verhinderde zijn aanval, waardoor hij gedwongen werd zich terug te keren. Dit stond bekend als de expeditie van Ziqard. Oana bin Hissen aanvaardde de islam voor de verovering van Mekka en nam er in feite aan deel. Dat wil zeggen, hij was een moslim ten tijde van de verovering van Mekka. Hij nam ook deel aan de gevechten van Hunain en Taif. In 9 Hijri zond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem samen met 50 ruiters om tegen de Banu Tamim-stam te vechten. En er waren geen Ansar of Muhajirin metgezellen in dit leger. De reden voor deze expeditie was dat Banu Tamim de aalmoezenverzamelaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verhinderde om met de aalmoezen terug te keren. Daarna, tijdens de khilafat van Hazrat Abu Bakr Siddiq, vielen zij ten prooi aan de opstand van de rebellerende afvalligen en beloofden hun trouw aan Tuleha. In ieder geval keerden zij later terug tot de islam. Deze mensen bleven in het verleden tegen de islam strijden. Maar na de aanvaarding van de islam begonnen zij opnieuw te vechten.
Er staat geschreven dat toen de stammen Abbas en Zobeaan en hun trawanten zich verzamelden op een plaats genaamd Bozacha, Toleha, Banu Jadila en Gouth, 2 takken van de stam Tai, opriep om onmiddellijk naar hem toe te komen. Een aantal mensen van deze stammen bereikten hem onmiddellijk en zij drongen er bij hun stamgenoten op aan om ook te komen. Vandaar dat deze mensen ook naar Toleha gingen. Alvorens Hazrat Khalid bin Walid uit Zulqassa te sturen, droeg Hazrat Abu Bakr Hazrat Adi op om naar zijn volk te gaan, dat wil zeggen de Tai-stam, opdat zij niet vernietigd zouden worden in de strijd. Daarom, toen hij zijn volk had bereikt en hen bij Zarba en Gharib had tegengehouden, nodigde Hazrat Adi hen uit tot de islam en gaf hen een waarschuwing. Zarba is de naam van een plaats in Ghatfan-gebied. En er wordt ook gezegd dat het de naam is van een bron van de Banu Murra bin Auf. Als het ware, Hazrat Khalid bin Walid vertrok direct na hem. Hazrat Abu Bakr beval dat hij de missie zou beginnen in de buitenwijken van de Tai-stam en vervolgens richting Bozacha zou gaan. Van daaruit moest hij uiteindelijk naar Bota gaan. En nadat zij met de vijanden hadden afgerekend, mochten zij nergens anders een aanval beginnen totdat zij verdere instructies kregen. Hazrat Abu Bakr maakte bekend dat hij zelf op weg wilde gaan naar Khaybar. En het werd bekend onder de mensen dat Hazrat Abu Bakr op weg zou gaan naar Khaybar en vandaar naar het Salama-gebergte om Hazrat Khalid bin Walid te ontmoeten. Het kan worden begrepen uit een andere vertelling dat Hazrat Abu Bakr dit plan bedacht om angst in de harten van de vijanden te slaan wanneer het nieuws hen zou bereiken dat er een ander leger was. Ook al had hij al het hele leger met Hazrat Khalid bin Walid uitgezonden. Hazrat Khalid bin Walid ging op weg en van Bozacha ging hij toen naar Aja. Aja en Salama zijn 2 bergen. Salama is al eerder genoemd. Zij bevinden zich links van Samira. Volgens één vertelling is Aja een berg van Banu Tai. Hoe dan ook, Hazrat Khalid bin Walid maakte bekend dat hij naar Khaybar zou gaan en van daaruit de Tai-stam zou komen bestrijden. Dit plan zorgde ervoor dat de Tai-stam bleef waar zij waren en zich niet bij Toleha aansloten. Hazrat Adi bereikte ook de Tai-stam en nodigde hen uit om islam te accepteren. Hierop zeiden zij: wij zullen nooit gehoorzaamheid zweren aan Abu al-Fasil. Zij verwezen naar Hazrat Abu Bakr toen zij Abu al-Fasil zeiden. Fasil betekent het nageslacht van een kameel of een koe die van zijn moeder is gescheiden of gespeend is. Aangezien Bikr en Fasil beide namen zijn die nakomelingen van kamelen betekenen. Daarom noemden sommige mensen Hazrat Abu Bakr Abu Fasil, dat wil zeggen vader van het kamelenkalf, uit minachting en belediging. Hazrat Adi zei tegen hen: er komt zo'n groot leger op jullie af dat geen genade zal tonen en zo'n bloedvergieting zal veroorzaken dat niemand meer veilig zal zijn. Ik heb jullie op de hoogte gebracht en de rest is aan jullie. Volgens een andere overlevering zei hij ook tegen zijn stamgenoten: jullie zullen je Hazrat Abu Bakr spoedig herinneren als Al-Fahl al-Akbar. Fahl betekent het mannetje van een dier. Met andere woorden, jullie kunnen hem nu bespotten en uitlachen door hem het jonge kalf van een kameel te noemen, maar spoedig zullen jullie geen andere keuze hebben dan hem een machtige mannelijke kameel te noemen. Toen zij dit hoorden, zeiden de mensen van de Samtai: treed dan dit leger tegemoet en bescherm ons ertegen, totdat wij in staat zijn diegenen van ons terug te roepen die naar Bozacha zijn gegaan. Want als wij tegen Toleha optrekken, terwijl zij in zijn handen zijn, zal hij hen doden of gijzelen. Het was bekend bij hem dat hij zijn tegenstanders nooit zou vrijlaten. De mensen van de Tai-stam zeiden daarom dat omdat hun mensen daar waren en als zij daarheen zouden gaan, of hij ook maar de geringste aanwijzing zou hebben dat zij de islam hadden aanvaard, hij hen zou laten doden.
Hazrat Adi ontmoette Hazrat Khalid bin Walid terwijl hij in Suna was. Suna is de naam van een plaats in de omliggende gebieden van Medina. Hazrat Adi zei: O Khalid, geef mij 3 dagen en 500 soldaten zullen zich met u verzamelen waarmee u uw vijand kunt treffen. Dat is beter dan dat u hen naar het hellevuur opjaagt. Dat wil zeggen, de mensen van de Tijdstam zullen zich bij u voegen en u kunt hen samen confronteren. Hazrat Khalid bin Walid accepteerde dit, waarop Hazrat Adi terugkeerde naar zijn volk. Maar voordat dit gebeurde, hadden zij al mensen gestuurd om hun stamgenoten terug te brengen die naar Bozagha waren gegaan. Deze mensen stuurden een bericht naar hun mensen binnen het leger van Tuleha dat zij onmiddellijk moesten terugkeren, omdat de moslims van plan waren de stam Banu Tai aan te vallen voordat zij het leger van Tuleha confronteerden. Daarom moesten zij terugkeren en deze aanval verhinderen. Dit is het plan dat zij bedachten. Zo keerden zij terug naar hun volk als versterkingen. Als dit niet was gebeurd, zouden Tuleha en zijn trawanten geen van hun levens hebben gespaard. Hazrat Adi keerde toen terug naar Hazrat Khalid bin Walid en informeerde hem dat zijn stam zich tot de islam had bekeerd. Een auteur heeft geschreven dat het een van de grootste prestaties van Hazrat Adi was dat hij zijn volk uitnodigde om zich bij het moslimleger aan te sluiten. De mensen van Banu Tai die zich aansloten bij het leger van Hazrat Khalid bin Walid was het eerste verlies van Tuleha. Want Banu Tai werd gerekend tot een van de sterkste stammen van het Arabische land. Andere stammen hadden respect voor hen en vreesden hen voor hun kracht en macht. Zij hadden eer en gezag in hun gebied. En naburige stammen waren er altijd op gebrand om hun bondgenoten te blijven. Hazrat Khalid bin Walid ging op weg naar Ansur met de bedoeling om Jadila te confronteren. Ansur is ook de naam van een bron van de Tijdstam en de mensen woonden bij deze bron. Hazrat Adi zei tegen de mensen daar: de Tijdstam is als een vogel en Jadila-stam is een van de vleugels van Tij. Geef mij dus een paar dagen de tijd. Misschien zal God hen leiden. Dat wil zeggen dat zij zich zullen bekeren zonder dat er een oorlog voor nodig is. Net zoals God de Ghaus-stam uit haar dwaling heeft geleid. Ghaus was de andere tak van de Tijdstam. Dit is precies wat Hazrat Khalid deed. Hazrat Adi ging naar Jadila en communiceerde voortdurend met hen totdat zij trouw zwoeren aan Hazrat Adi. Waarna Hazrat Adi naar Hazrat Khalid ging om het goede nieuws over te brengen dat zij de islam hadden aanvaard en samen met 1000 ruiters van die stam sloten zij zich weer aan bij de moslims. Nadat de Tijdstam de islam had geaccepteerd, ging Hazrat Khalid bin Walid op weg naar Tuleha Asadi. Toen Hazrat Khalid bin Walid dicht bij de vijandelijke troepen aankwam, stuurde hij Hazrat Okasha bin Mihsan en Hazrat Sabit bin Akram om informatie te verzamelen over de vijand. Toen zij dichter bij de vijand kwamen Tuleha en zijn broer Salama naar buiten om te inspecteren en te zien wat er gebeurde. Salama gaf Hazrat Sabit zelfs geen respijt en martelde hem. Toen Tuleha zag dat zijn broer met zijn rivaal had afgerekend, riep hij hem om hulp in zijn strijd tegen Okasha, zeggende: kom mij helpen, anders zal deze persoon mij verslinden. Vandaar dat zij beiden samen Hazrat Okasha aanvielen en ook hem martelden, waarna zij terugkeerden. In een andere vertelling wordt vermeld dat toen Hazrat Khalid Hazrat Okasha en Hazrat Sabit Ansari stuurde om informatie te verzamelen over de vijand, zij Tuleha's broer Hebal tegenkwamen en zij beiden hem doden. Allah weet het beste in hoeverre dit waar is. Of misschien wilde hij toen vechten, waardoor hij werd gedood. Maar dat is als deze vertelling als authentiek moet worden aanvaard. Want zij waren slechts gegaan om informatie te verzamelen, niet om te vechten. Toen Tuleha dit te weten kwam, kwamen hij en zijn broer Salama naar buiten. Tuleha martelde Hazrat Okasha en zijn broer martelde Hazrat Sabit, en toen keerden zij beiden terug. Hazrat Khalid rukte op met zijn leger en zij bereikten de plaats waar Hazrat Sabit gemarteld lag. Maar niemand van de moslims wist wat er gebeurd was. Plotseling stapte iemands rijdier op hem. Zijn martelaarschap deed de moslims veel pijn. Toen zij goed keken,
realiseerden zij zich dat Hazrat Okasha bin Mihsan daar ook gemarteld lag. Dit betroefde de moslims nog meer en zij zeiden dat 2 vooraanstaande moslimleiders en 2 uitstekende ruiters waren gemarteld. Toen Hazrat Khalid deze omstandigheden zag, organiseerde hij het leger in gelederen voor de strijd en keerde terug naar de Tijstam. Er is een ander verhaal waarin Hazrat Adi bin Hatim zegt: ik stuurde een bericht naar Hazrat Khalid bin Walid met de boodschap dat hij moest komen en een paar dagen bij mij moest blijven. Ik zou mannen sturen naar alle stammen van Tij en zou een veel groter leger verzamelen dan de moslims die hem op dat moment vergezelden. En dan zou ik hem zelf vergezellen om tegen de vijand te vechten. Aldus kwam hij tot mij. In één vertelling wordt gezegd dat Hazrat Khalid verbleef te Urq in een gemeente genaamd Salama. Echter, volgens andere vertellingen verbleef hij op een plaats genaamd Ajah. Hier bereidde Hazrat Khalid zijn leger voor om tegen Tolaha te vechten. En beide partijen ontmoetten elkaar bij Bozagha. Toen de strijd begon, vocht Oyana samen met 700 mensen van Banu Fazara, vastberaden aan de kant van Tolaha. Oyana en Tolaha sloten zich aaneen en vochten tegen de moslims. Tolaha had in de omheining van zijn wollen tent een laken gelegd en ging daarop zitten. Daar hij zich als profeet beschouwde, bleef hij in zijn tent zitten, opdat hij nieuws uit het ongeziene kon overbrengen. Hij zei tot de mensen dat zij moesten vechten en dat hij bij hen zou blijven om hun te zeggen wat de uitkomst zou zijn, terwijl zij vochten. Toen Oyana het moeilijk kreeg in de strijd en grote verliezen leed, ging hij naar Tolaha en vroeg: heeft Gabriel je al bezocht of niet? Wij worden in de strijd verslagen, en toch zei jij dat jij openbaringen ontvangt en dat Gabriel jou zou vertellen wat er gaat gebeuren. Maar er is nog niets van gekomen, en Gabriel is nog niet gekomen. Tolaha antwoordde dat Gabriel niet was gekomen, en zo keerde Oyana terug naar de strijd. Toen de hevigheid van de strijd hem ongerust maakte, ging hij terug naar Tolaha en vroeg: moge tegenspoed jou overkomen, is Gabriel nog steeds niet tot jou gekomen? Hij antwoordde dat hij dat bij Allah niet had gedaan. Oyana vroeg: in naam van God, wanneer zal hij komen? Wij zullen spoedig geruïneerd worden. Daarop keerde hij terug naar de strijd en begon opnieuw te vechten. Toen hij weer een tegenslag kreeg, keerde hij weer naar Tolaha terug en vroeg: is Gabriel nog steeds niet tot u gekomen? Tolaha zei: ja, hij is gekomen. Oyana vroeg: wat heeft Gabriel gezegd? Tolaha antwoordde: hij heeft mij gezegd dat er voor jou een molensteen is, net zoals er een molensteen is voor de moslims. Er zal een gebeurtenis plaatsvinden die jij niet zult kunnen veranderen. Oyana zei bij zichzelf dat Allah weet dat er zulke gebeurtenissen zouden plaatsvinden die hij niet zou kunnen veranderen. Daarop ging hij naar zijn volk en zei: O Banu Fazara, bij God, Tolaha is een leugenaar. Laten wij ons terugtrekken. Hierop staakten allen van de Banu Fazara de strijd en omdat zij een nederlaag leden, vluchtten zij er daarom vandaan. Zij verzamelden zich rond Tolaha en vroegen wat hij hun beval te doen. Voorafgaand aan dit alles had Tolaha reeds zijn paard en een kameel voor zijn vrouw Nawar gereed gemaakt. Hij stond op en haastte zich naar zijn paard en zette ook zijn vrouw op haar kameel en vluchtte met haar. Hij zei tegen zijn volk dat iedereen die daartoe in staat was, dit voorbeeld moest volgen en hun familie moest redden. Zij moesten vluchten van het slagveld. Tolaha ging toen op weg naar Hoshia en bereikte uiteindelijk Syrië. Zijn gemeenschap raakte verstrooid en Allah deed velen van hen sterven. Volgens een verhaal ging Tolaha, nadat hij van het slagveld was gevlucht, bij de Banu Qalb in Naqa wonen en daar aanvaardde hij de islam. Naqa is de naam van een plaats in de omgeving van Taif bij Mekka. Er wordt ook gezegd dat hij tussen de Banu Qalb leefde tot het overlijden van Hazrat Abu Bakr. De vooraanstaande en gewone mensen van Banu Amir zaten bij hem in de buurt, evenals de stammen van Sulaim en Hawazin. Toen Allah de Banu Fazara en Tolaha zwaar versloeg, zeiden deze stammen dat zij zouden terugkeren tot het geloof dat zij hadden verlaten.
Zij traden uit eigen beweging tot de islam toe, zeggende dat zij in Allah en zijn boodschapper geloofden en dat zij elke beslissing van Allah en zijn boodschapper met betrekking tot hun leven en hun bezittingen zouden aanvaarden. Er is een verhaal opgetekend in Tariq al-Tabri dat na de nederlaag van de mensen van Bozacha de Banu Amir kwamen en zeiden dat zij toetraden tot het geloof dat zij hadden verlaten. Hazrat Khalid accepteerde alleen hun eed, dat wil zeggen van de Asad, Ghatfan en Tij-stammen, op dezelfde voorwaarden als gesteld voor de mensen van Bozacha. Aldus aanvaarden zij allen de islam op de voorwaarden van gehoorzaamheid. De woorden van deze eed luiden: van u is terwille van Allah de eed afgenomen, dat gij zeker zult geloven in Allah de Almachtige en zijn boodschapper, dat gij zeker het gebed zult houden en zeker de zakat zult geven, en dat gij dezelfde eed zult afleggen voor uw kinderen en vrouwen. Hierop antwoorden zij allen ja. Hazrat Khalid accepteerde de eed van trouw van niemand van Asad, Ghatfan, Hawazin, Sulaim en Tij, totdat zij allen overdroegen, die afvallig waren geworden en vervolgens moslims in brand staken, verminkten of aanvielen. Hazrat Khalid accepteerde hun gelofte van trouw pas toen zij hem al diegenen overhandigden die moslims hadden geschaad, hen hadden gedood, hun huis in brand hadden gestoken en hen levend hadden verbrand en hen vervolgens hadden verminkt. Hij zei dat als zij al deze mensen aan hem hadden uitgeleverd, hij dan hun gelofte zou accepteren. Hij zei dat allen die schuldig waren aan het begaan van deze misdaden naar voren gebracht moesten worden. Vandaar dat deze stammen al deze mensen aan Hazrat Khalid overhandigden, waarna Hazrat Khalid de gelofte van trouw van deze stammen aanvaardde. Van degenen die de moslims wreedheden hadden aangedaan, werden de ledematen afgehakt en zij werden ook verbrand in het vuur. Zoals ik in een vorige preek heb gezegd, kregen zij dezelfde straf als zij de moslims hadden aangedaan. Er is overgeleverd dat Hazrat Khalid een brief stuurde naar Hazrat Abu Bakr. Hazrat Khalid bin Walid bond Qurra bin Huwaira en enkele van zijn metgezellen vast met touwen en vervolgens stuurde hij hem en de andere gevangenen naar Hazrat Abu Bakr. Hij schreef: na zich enige tijd van de islam te hebben afgekeerd, waren de Banu Amir weer tot de islam toegetreden. Ik accepteerde de beit van geen van de stammen waarmee wij vochten of waarmee wij vrede sloten, zonder te vechten totdat zij allen aan mij overleverden die verschillende wreedheden tegen moslims hadden begaan. Ik heb zulke mensen gedood. Ik zend Qurra en zijn metgezellen naar jou. Hazrat Abu Bakr schreef ook een brief gericht aan Hazrat Khalid. Het is opgetekend door Nafi dat Hazrat Abu Bakr op deze brief antwoordde en aan Hazrat Khalid schreef: moge Allah u de beste beloning schenken voor wat u hebt gedaan en het succes dat u hebt behaald. Blijf Allah vrezen in alles wat u doet. Inna Allaha ma'alladhina taqaw. Walladhina hum muhsinoon. Voorwaar, Allah is met hen die rechtvaardig zijn en met hen die goed doen. Streef uw uiterste best in de werken die gij voor Allah doet en streef niet naar gemak. En als u iemand gevangen neemt die een moslim heeft gedood, dan moet u hem zeker doden. En doe dit op een wijze die anderen zal doen opmerken. Zij die de geboden van God ongehoorzaam zijn en de vijanden van de islam zijn, mogen gedood worden. Als hun dood de islam ten goede komt. Hazrat Khalid bleef een maand in Bozacha, gedurende welke tijd hij overal zocht en dergelijke mensen gevangen nam en strenge straffen uitdeelde aan deze mensen volgens de instructies van Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Met betrekking tot Qurra bin Huwaira en Uwaina bin Hisn die gevangen werden genomen en naar Medina werden gestuurd, staat er geschreven in Tariq al-Tabri. Toen Hazrat Khalid met de Banu Amir had afgerekend en hun eed van trouw had aanvaard,
zette hij Uyana bin Hisn en Qurra bin Huwaira gevangen en stuurde hen naar Hazrat Abu Bakr. Toen zij voor Hazrat Abu Bakr kwamen, zei Qurra: O Khalifa van de boodschapper, sallallahu alayhi wasallam, ik ben een moslim. Hazrat Amr bin al-As bezocht mij op een reis en kan getuigen dat ik de islam heb aanvaard. Ik ontving hem als mijn gast en gedroeg mij vriendelijk en respectvol tegenover hem en zorgde voor zijn veiligheid. Hazrat Abu Bakr riep Hazrat Amr bin al-As en vroeg hem om zijn verhaal te verifiëren. Hazrat Amr bin al-As vertelde het hele verhaal en noemde alles wat Qurra had verklaard. Toen Hazrat Amr bin al-As op het punt stond op zijn commentaar met betrekking tot het betalen van de zakat te noemen, zei Qurra: stop alstublieft, zeg niet meer. Hazrat Amr zei: mogen Allah barmhartig zijn, dit kan niet het geval zijn. Ik zal Hazrat Abu Bakr de hele zaak vertellen. Aldus vertelde hij het hele verhaal. Met betrekking tot de zakat had Qurra gezegd dat als zij de eis voor zakat wegnamen, de Arabieren naar hen zouden luisteren. Dat wil zeggen, voor hen om geen zakat te geven. Hierop antwoordde Hazrat Amr: het lijkt erop dat jullie je al tot ongeloof hebben bekeerd. Waarop Qurra antwoordde: stel dan een bepaalde tijd vast voor het innen van de zakat en we zullen samen overleggen of we de zakat wel of niet willen betalen. Hazrat Abu Bakr vergaf hem echter. Ondanks het luisteren naar zijn antwoord, vergaf Hazrat Abu Bakr hem en spaarde zijn leven. Uyana bin Hisn kwam naar Medina, waarbij zijn handen met touwen om zijn nek werden gebonden. De jongeren van Medina prikten hem met dadelpalmentakken en zeiden: O vijand van Allah, ben je ongelovig geworden nadat je geloofd hebt? Daarop antwoordde hij: bij God, tot op deze dag had ik nog nooit in God geloofd. Hazrat Abu Bakr vergaf hem en schonk hem vergiffenis. Een auteur schrijft: Uyana werd voor Hazrat Abu Bakr gebracht, de khalifa van de boodschapper sallallahu alayhi wasallam van Allah. Hazrat Abu Bakr vergaf hem en schonk hem gratie op een manier waarbij Uyana het niet verwachtte. Hazrat Abu Bakr gaf opdracht om zijn handen los te maken en beval Uyana om berouw te tonen. Uyana kondigde openlijk aan dat hij oprecht berouw toonde en door zijn fouten toe te geven verontschuldigde hij zich. Hij aanvaardde de islam en bleef standvastig in de islam. Ook de valse aanspraakmaker van het profeetschap en rebel Tolaha Asadi aanvaardde de islam. Over de redenen voor zijn aanvaarding van de islam staat geschreven dat toen hij vernam dat de stammen van Asad, Ghadfan en Banu Amr de islam hadden aanvaard, hij ook de islam aanvaardde. Toen tijdens de khilafat van Hazrat Abu Bakr ging hij naar Mekka om Umrah te verrichten. Toen hij Medina passeerde, werd Hazrat Abu Bakr verteld dat Tolaha passeerde. Hazrat Abu Bakr zei: wat kan ik doen? Laat hem met rust. Ongetwijfeld heeft Allah de Almachtige hem naar de islam geleid. Tolaha ging naar Mekka om Umrah te verrichten. En tijdens het kalifaat van Hazrat Umar beloofde hij trouw aan Hazrat Umar. Toen hij kwam om trouw te zweren, zei Hazrat Umar tegen hem: jij bent de moordenaar van Okasha en Sabit. Bij God, ik zal me nooit aan jou warmen. Tolaha antwoordde: O leider der gelovigen, waarom maak jij je zorgen over deze twee individuen, die Allah de Almachtige door mijn handen heeft geëerd? Dat wil zeggen, zij bereikten het martelaarschap en mij niet door hen te schanden heeft laten maken. Dat wil zeggen, hij werd niet vernederd en gedood door hen in de schermutseling, waardoor hij veroordeeld werd tot de hel. En vandaag bereik ik de zegeningen van Allah omdat ik de islam heb aanvaard. Hazrat Umar aanvaardde zijn eed van trouw en zei: luister hier, o jij bedrieger, doe jij nog steeds aan waarzeggerij? Hij antwoordde: ik beoefen slechts af en toe enkele elementen ervan. Daarna ging hij naar de huizen van zijn stam en bleef daar. Tijdens de gevechten in Irak behaalde Tolaha grote successen in de strijd tegen de Perzen. Nadat hij moslim was geworden, vocht hij mee in de gevechten in Irak en vocht buitengewoon goed en werd gemarteld tijdens de slag van Nahawand in 21 Hijri. Dan, met betrekking tot Hazrat Khalid bin Walid's expeditie naar Zafar
En Zimmel Salama bint Qirfa. Zimmels naam was Salma bint Malik bin Huzafa en vertoonde gelijkenis met haar moeder Qirfa bint Rabia met betrekking tot haar eer en populariteit. Zij bezat ook de kameel van Qirfa. Qirfa's naam was Fatima bint Rabia en zij was de leidster van de Banu Fazara. Voor haar moed en haar veiligheidsmaatregelen werd zij een spreekwoordelijke uitdrukking. 50 zwaarden hingen altijd in haar huis en 50 mannen uitgerust met zwaard waren altijd aanwezig. Zij waren allen ofwel haar zonen ofwel haar kleinzonen. Een van haar zoons heette Qirfa en daarom stond zij bekend onder de titel van Qirfa, hoewel haar eigenlijke naam Fatima bint Rabia was. Haar huis was gelegen aan de rand van de vallei van Qura, op een afstand van 7 nachten reizen van Medina. Een militaire expeditie werd naar Qirfa gestuurd in 6 Hijri. Een van de redenen om haar te onderwerpen was dat zij had samengezworen om Medina en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan te vallen. In verband hiermee heeft een auteur geschreven: bij een gelegenheid bereidde zij een leger van 30 man voor, bestaande uit haar zonen en kleinzonen, en vertelde hen om Medina aan te vallen en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te doden. Vandaar dat de moslims wraak zochten tegen deze vrouw die kwaad wilde stichten. Een andere reden voor dit was dat Hazrat Zaid bin Haris naar Syrië reisde en ook de handelsgoederen meenam die aan de andere metgezellen toebehoorden. Toen hij de vallei van Qura bereikte, kwamen vele mannen van de Banu Badr, een tak van de Banu Fazara, naar buiten. Zij sloegen Zaid en zijn metgezellen hardhandig en namen hun bezittingen mee. Zij keerden terug en informeerden de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zond een leger om hen te straffen. Het incident met betrekking tot de dochter van Qirfa, Zimmel Salama, is dat toen sommigen van de mensen uit Ghatfan, Tai, Sulaim en Hawazin, die een nederlaag hadden geleden in de handen van Hazrat Khalid bin Walid in Buzakha en vluchten naar Zimmel Salama bint Malik, zij een eed aflegden dat zij bereid zouden zijn hun leven te offeren, terwijl zij vochten tegen de moslims en zich niet zouden terugtrekken. Degenen die onder de Ghatfan een nederlaag hadden geleden, verzamelden zich allen bij Zafar. Zafar is de naam van een plaats die tussen Basra en Medina ligt. Het ligt in de buurt van Hawab, dat ook tussen Medina en Basra ligt. Er is een bron in de buurt en daarnaar is het genoemd. Het was op deze plaats dat Zimmel Salama hen over hun nederlaag bezwoer en hen beval te vechten. Zij reisde toen naar verschillende stammen en zette hen aan om Hazrat Khalid bin Walid aan te vallen, in die mate dat zij allen zich rond haar schaarden en klaar waren voor oorlog. Zij was dus degene die hen aanzette om tegen de moslims te vechten, en allen die van het rechte pad waren afgedwaald, verzamelden zich bij haar. Voorafgaand hieraan, in het leven van Qirfa, werd Zimmel Salama gevangen genomen en kwam voor Hazrat Aisha, en zij bevrijdde haar. Zij verbleef voor een korte periode bij haar en keerde toen terug naar haar volk en werd een afvallige. Hazrat Khalid hoorde hiervan terwijl hij bezig was met het aanhouden van de misdadigers, het verdelen van zakat, het propageren van de islam en het verkrijgen van comfort voor de mensen. Hij kwam naar voren om te vechten tegen Zimmel Salama, wiens macht en invloed aanzienlijk was gegroeid, en deze zaak was geëscaleerd. Daarom rukte Hazrat Khalid op naar haar en haar troepen, en er volgde een hevige strijd. Op dat moment zat Zimmel Salama met grote trots op de kameel van haar moeder, en beide legers raakten slaags in een hevige strijd. Zittend op haar kameel bleef Zimmel Salama haar leger ophitsen met provocerende woorden. De afvalligen verzetten zich hevig. De kameel van Zimmel werd omsingeld door 100 kamelen die werden bereden door dappere krijgers die Zimmel onbevreesd vernietigden. De moslimstrijdkrachten stelden alles in het werk om Zimmel te bereiken, maar iedere keer drongen haar verdedigers hen terug.
Na alle 100 ruiters verslagen te hebben, waren de moslims uiteindelijk in staat de kameel van Ziml te benaderen. Zodra zij aankwamen, verlamden zij de kameel en doodden Ziml. Toen haar handlangers zagen hoe haar kameel viel en zij gedood werd, verloren zij de wil om te vechten en in paniek begonnen zij moedeloos van het slagveld te vluchten. Op deze manier werden de vlammen van deze strijd gedoofd en kwam er een einde aan de opleving van afvalligheid en verraad in de noordwestelijke regio van het Arabische Schiereiland. Hazrat Khalid bracht toen Hazrat Abu Bakr op de hoogte van deze overwinning. Als God het wil, zal ik in de toekomst meer verhalen over Hazrat Abu Bakr vertellen en het hiervoor vandaag afsluiten. Op dit moment wil ik het hebben over 2 overleden leden. En ik zal hun begrafenisgebeden leiden na het vrijdaggebed. De eerste is die van Sabra Begum Sahiba, echtgenote van Rafiq Ahmed Bhatt Sahib uit Sialkot, die een paar dagen geleden is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah de Almachtige, zij was een Musia. Haar zoon heeft geschreven over haar dat zij regelmatig was in haar gebeden en in het aanbieden van tahajjud. Zij was toegewijd, gastvrij. Zij zorgde voor de armen en was een vrome vrouw. Ze had een diepe band van liefde en toewijding met Khilafat. Zij luisterde regelmatig met grote aandacht naar de preken. Zij had grote achting voor de leven toegewijden van de Jamaat. Haar zoon Nassim Bhatt Sahib is een missionaris in Guyana, Nigeria. Omdat hij in het veld van dienst is, kon hij het begrafenisgebed en de begrafenis van zijn moeder niet bijwonen. En daarom leid ik haar begrafenisgebed. Haar hele familie, inclusief haar man, zonen en kleinkinderen, zijn zeer actief in hun diensten voor de Jamaat. Het tweede begrafenisgebed is van Suraya Rashid Sahiba. Zij was de vrouw van Rashid Ahmed Bajwa Sahib. Zij overleed op 20 april in Canada. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zij was ook een zeer vrome en rechtschapen vrouw. Zij was zeer toegewijd. Zij zorgde voor de armen, zeer gastvrij en zeer vriendelijk. Gedurende een lange periode had zij de gelegenheid om als plaatselijke Sadr Lajna te dienen. Zij had ook de gelegenheid om vele kinderen de Heilige Koran te leren lezen. En omwille van de opvoeding en het onderwijs van haar kinderen verkocht zij alles wat zij had en bouwde een huis in Rabwa. Misschien bouwde zij geen huis, maar verhuisde ze naar Rabwa. Ze was een Musia. Haar zoon, Safir Bajwa Sahib, is ook een missionaris die in Rabwa dient en kon ook haar begrafenisgebed niet bijwonen. Een van haar dochters is ook getrouwd met een missionaris. Mogen Allah de Almachtige de overledenen zijn vergeving en barmhartigheid schenken. En mogen hij hun toekomstige generaties in staat stellen deze deugden levend te houden. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.